Welkom. Mijn naam is Vilma. Vandaag begin ik aan een reis die ik lange tijd alleen heb gedragen. Een reis door mijn eigen verhaal. Een verhaal over vallen en opstaan, over verliezen en opnieuw beginnen, over momenten waarop het leven mij dwong om sterker te worden dan ik dacht dat ik kon zijn. Deze podcast gaat niet over een perfect leven. Deze podcast gaat ook niet over een echt leven. Deze podcast gaat over de moed om in mijn kracht te gaan staan, ondanks dat je alleen daar staat. En ik weet dat ik zoveel mensen de laatste tijd ben tegengekomen die mijn boek ook hebben gelezen. En je kan zien allemaal op Google Reviews hoe ze daar zichzelf uiten. Wij zitten gewoon in een tijd waarin heel veel mensen niet meer weten hoe ze eigenlijk met hun leven moeten omgaan. En ik heb gekozen om wat mooie teksten te schrijven en die op te nemen en te publiceren, dat wanneer jij de behoefte hebt om echt een verhaal te horen, echt wat woorden te horen die jou kunnen raken om te kunnen helpen verder te gaan. Over de momenten waarop je wakker wordt en denkt, hoe ga ik vandaag verder? Over de momenten waarop je geconfronteerd wordt met keuzes die je liever niet had willen maken. Over de momenten waarop je ontdekt dat de kracht die je zoekt al die tijd in jezelf aanwezig was. Ik heb geleerd dat je niet kunt stoppen met leven zolang je leeft. Je kunt proberen stil te staan, je kunt wegrennen, je kunt twijfelen, je kunt breken, maar het leven blijft bewegen. Elke dag vraagt opnieuw om een keuze. Een keuze om op te staan. Een keuze om te kijken naar wat er is gebeurd. Niet naar wat jij had gewild dat was gebeurd, maar kijken wat zijn de feiten en welke emoties komen daar om de bocht. Een keuze om niet gevangen te blijven in je verleden, maar te ontdekken wie je vandaag kunt worden. Want je bent het al. Het is een kwestie van moed, lef en ga in je kracht staan. Je kan het heel makkelijk onder woorden brengen, maar in de praktijk, wanneer het echte leven, wanneer de feiten op tafel komen te staan, dan moet je inderdaad de lef tonen en vanuit je focus een bewuste keuze maken. Elke dag vraagt opnieuw om een keuze. Een keuze om op te staan. Een keuze om te kijken naar wat er is gebeurd. Een keuze om niet gevangen te blijven in het verleden, maar te ontdekken wie je vandaag nog een keer kunt worden. Want uiteindelijk is er maar één definitief einde: de dood. Tot die tijd gaat het leven door. En misschien is dat precies de uitnodiging. Niet wachten tot het leven voorbij is, maar besluiten om werkelijk te gaan leven. In deze podcast en al die andere podcasten die ik ga opnemen, neem ik je mee door mijn ogen, door mijn oren en door mijn gevoel. Door de hoofdstukken die mij hebben gevormd. Door de pijn die mij heeft veranderd. Door de lessen die ik heb geleerd. Niet omdat ik alles weet, maar omdat ik weet hoe het voelt om door te gaan wanneer stoppen geen omzien meer lijkt. Dit is mijn verhaal, dit is mijn reis.